ge nu van bij hem? Zat ge bij hem dat kwartier? Nee, ik moet dat beest niet zien. Het is een meisje. Weet ik al lang. Geen beest. Oh, het is gij, George. En geen andere. Gij had ons maar niet alleen moeten laten. Als ik het niet was geweest, was het een ander geweest. Eentje die misschien de meubels van onder haar gat verkocht en haar vernegligeerde. Ga weg, Erik. Steekt uw neus niet in ons zaken. Je hebt hem er lang genoeg in gestoken. Maar gij zijt nog een kind. Ik, papa? Gij gaat het nooit verstaan dat ik een ding wil zijn. Een ding waar dat iedereen mee mag doen wat dat hij wil. Wij gaan gelukkig zijn. George. Met ons drieën.